German or else? Yay! Nee? Oké. Okay. Face slap. Ja, maar ook echt dat ik denk van, is dat ding niet super duur? Het is een action man, hij kan dat hebben. Dat is mij wel waar, ja. Oké, okay, zijn neus ligt al hoor. Gewoon zo'n Barbie pop pakken en zo kiesje kiesje doen. Het is Amerika, het is begin jaren 60. Jimi Hendrix leert zijn eerste noten spelen en ik heb al een zegel LSD in mijn mond zitten. Terror Billy staat voor ons en dat betekent dat we nazi's af gaan slachten. Make America Nazi Free Again. Fantastisch, het is Wolfenstein 2. Ja. Hell yeah. De nieuwe Colossus. We zijn er weer. Nieuwe Colossus. Ik denk dat de nieuwe Colossus een analogie is voor het feit dat Hitler en de nazi's nou gewoon heel Amerika weer hebben overrompeld. En het is aan ons om ze te gaan verslaan als BJ Blazkowicz. Daan heeft de game gereviewd. Ja. Ik vraag me af, hoe is het verhaal? Waarom zijn we in één keer in de jaren 60? What happened? Ja, de nazi's hebben Amerika, of hebben eigenlijk de oorlog gewonnen. En dat is natuurlijk het hele ding van Wolfenstein. Van, yo, de nazi's overrulen de wereld. En ja, half Amerika is kapot. New York ligt plat. New Orleans is nooit Orleans. Ja, we ja. New York is ook New York. Ja, tuurlijk. Ja, het is super vet. Eigenlijk begint de game waar het vorige deel eindigde, de New Order. Blazkowicz is eigenlijk gewoon weer. Hij moet weer opgelapt worden, want hij ligt weer in een soort van coma. Is dit een soort van standaard ding? Is dat zijn fate om altijd in een coma terecht te komen? Ja, een beetje wel, want hij belandt weer in. In een ziekenbed en het begin van de game is ook van, yo, stap er in een rolstoel, pak een gun en ga nazi's killen. Dat is super, dat niet de doopste intro voor een game ooit? Om vanuit een rolstoel met gewoon vol automatische guns gewoon een ziekenhuis vrij te maken van nazi's. Want ik had ook echt het idee van, oké, hoe gaan ze dit nou weer aanpakken? Oké, een rolstoel. En het werkt ook best wel vernuftig, weet je wel. Trappen ook gewoon zijn ook je grootste vijand in deze game. Ja, naar beneden dus niet. Nee, ja, naar beneden is prima, maar don't try that at home. Ja, maar het is inderdaad, hoe vet is het om gewoon met een rolstoel van de trap af en dan doek, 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 doek. Ja, doe een wheelie! Dat begin is echt super vet en we krijgen ook gewoon een verhaal dat een stuk persoonlijker is. We krijgen meer te weten over de achtergrond van Blazkowicz. Wacht even, want dat is wel een dingetje, hè? Want voor de mensen die niet heel bekend zijn met Wolfenstein, het is super lomp, het draait om de lompheid, maar ook die vorige reboot van Wolfenstein die 2-3 jaar geleden verschenen is, er zat nog best wel een genuanceerd verhaal in, ja, af en toe, met echt een goed liefdesverhaal. Ja, het is bizar, want de gameplay is gewoon echt kapot snel, gewoon kapot veel naties, helemaal kapot maken. Klopt, Wolfenstein bestaat al 30 jaar, voorheen was het gewoon inderdaad lompe actie, naties killen en that's it. Maar Bethesda pakt het op. Die maken een volledige singleplayer ervaring. De game kun je als je echt niks verzamelt en echt rust, dan ben je misschien binnen 10, 12 uur klaar. Okay, doe je iets. De game is gemiddeld 15 uur. Ga je echt alles verzamelen, alle content pakken, alle verzameldingetjes, dan ben je misschien wel 25 tot 30 uur bezig. Maar ja, weet je, je speelt het voor het verhaal, je verzamelt hier en daar wat dingen en de game is gewoon best wel lang. En dat is echt, ja, het verhaal vind ik echt heel erg tof. En er zitten gewoon een paar plot twists in dat je denkt van, oh shit. Oké, maar dat is eigenlijk iets wat je, ja, sorry Bethesda, niet helemaal verwacht van een game als Wolfenstein. Nee, en ik denk dat wel een soort van leuke reveal is. Want er zijn, denk ik, twee grote aspecten waarom je naar Wolfenstein getrokken bent. Die een beetje nostalgische first-person shooter gameplay, die gewoon ontzettend lomp is. En die setting en dat verhaal van een met nazi's overrompeld Amerika en dat vrijmaken, dat voelt ook gewoon heel tof. Maar jij vindt het verhaal dus heel sterk, er zitten plot twists in en dergelijke. Ja, hoe is die gameplay dan? Het verhaal is, of de game is vooral ongefilterd. Je ziet overal haken kruisen. Je ziet leden van de Ku Klux Klan, zie je Duits leren. De Duitsers laten die ook vrij gaan in Amerika. Ja, precies. Ja, want de mensen van de KKK zijn natuurlijk ook voor het het superieure blanke ras. Ja, vind ik wel dat je heel politiek beladen maakt. Het is politiek beladen, maar dat gebeurt natuurlijk in Wolfenstein 2 ook. Dat de nazi's die willen gewoon het Arische ras. En op een gegeven moment krijgen BJ ook wel een beetje door van, oh, je bent wel blond, je hebt wel echt een Arisch uiterlijk en blauwe ogen. Precies. Dat maakt het geheel ook wel echt super ongefilterd. Ze hebben gewoon scheid en alles, ze doen het maar.
En dat is het toffe. En ja, dat merk je in de gameplay ook wel gewoon. Dat BJ die roept af en toe gewoon Nazi scam. The only good Nazi is a dead Nazi. Precies, dat soort dingen. En het zijn gewoon af en toe lompe opmerkingen. Er zit heel veel humor in. Ja, en het is gewoon keiharde actie. Want je krijgt nieuwe wapens, je kan wapens upgraden. Je hebt een hatchet, een bel waarmee je kan vechten. Je hebt super vette melee moves. De melee moves zijn gruesome eerste klas sowieso. Ja, en een paar van de wapens zijn ook fantastisch. En het ziet er ook goed uit. Ik had in een preview sessie had ik zo'n railgun die dan even oplaat. En dan op een gegeven moment dan blaas je letterlijk een nazi op die dan een beetje een soort van blauwe vonkenrok weg is. dat soort wapens heb je en dat maakt het. Dat maakt deze Wolfenstein ook wel net weer zo'n niveautje verder, weet je wel. Je hebt gewoon wat nieuwe wapens. Het upgraden van wapens is een goede methode om natuurlijk verder in de game wat hoe doe je dat precies? Want dat is volgens mij aan de hand van een soort van opdrachtjes die je voltooit. En daar aan de hand van wat jij doet in de game kun je bepaalde wapens weer upgraden. Of hoe zit dat? Nee, je vindt zeg maar op bepaalde plekken vind je eigenlijk gewoon hoe noem je dat? Een soort van gereedschapskisten. Okay. En daarmee krijg je dus een weapon upgrade punt. En die kun je gewoon in een kan in je handgun zijn, maar dat kan ook in een mitrailleur zijn. Of dat kan in een zo'n laserkraftwerk. Ik wil weten hoe je de hatchet kunt upgraden. Wat kan de bijl ook geupgraded worden? Nee, die staat er dus niet eens tussen. Wat jammer, want ik bedoel die melee attacks en die animaties die je daarvan krijgt. Weet je wel, dat je hem eerst zo'n nazi in de knie pakt en dan valt hij om en dan pak je zijn hoofd. Ja, dat is echt... De meest hilarische vind ik nog wel dat je gewoon achter zo'n nazi of achter zo'n commander gaat staan echt zo... Tik, tik, en dan draait hij zich om en dan wam, weet je wel, vol die bel in zijn gezicht. Dat doe je net voor. Nee, die kun je niet upgraden, maar bijvoorbeeld granaten kun je wel weer upgraden. Oh, okay. Met dat er wat meer scherven vrijkomen, dat de explosie wat groter wordt en zo. Ja, en je hebt die verschillende arken van speelstijlen, toch? Je hebt de juggernaut, dat je door muren heen kan rennen, of je kunt meer stealthy gaan en dergelijke. Ja. Hoe is de stealth trouwens? Want ik heb het daar met Peter ook al over gehad in de preview sessie. Ik vind het heel fijn om stealth te werk te gaan, maar ik hoor van heel veel mensen dat het bij Wolfenstein een beetje... Weet je wel, dat je uiteindelijk toch wel gespot wordt en je moet het uiteindelijk toch gunsblazing doen. Ze proberen iets nieuws en dat pakt bij Wolfenstein inderdaad niet helemaal goed uit. Het is, eigenlijk wil je inderdaad gewoon constant gunsblazing. Ik snap dat ze iets anders proberen. Ze hadden het eigenlijk een beetje sporadisch moeten laten. Dat je gewoon bepaalde gebieden of bepaalde levels inderdaad stelt moet, want anders krijg je dus gewoon fucked up shit over je heen. Maar nee, het is bijna in elk gebied... Dat je een deur open doet en dan van, twee commanders zijn ergens en die zie je op een radertje en die kun je dus die staan op zoveel meter afstand en dan kun je ze inderdaad stealth uitschakelen. Maar inderdaad, als je gesnapt wordt, dan komen de reinforcements en totdat je die commanders hebt gekillt, blijven de reinforcements komen. En dat is inderdaad, het voelt een beetje te geforceerd aan en het is wel inderdaad nostalgisch. Maar het is inderdaad in elk gebied en op een gegeven moment werd ik dat wel een beetje zat, dat je denkt van... Oh, ik kom in een nieuw gebied. Weer één of twee commanders. En dan gelukkig staan sommige commanders heel dichtbij. Dus die kun je gewoon met je bel een kopje kleiner maken, letterlijk. Sommige staan wat verder weg. Dus dan moet je eerst door een aantal andere vijanden heen. Yeah. Die je stealth kan killen om vervolgens die commander neer te halen. Maar 9 van 10 keer mislukte dat. En dan ging ik inderdaad guns blazing. En goed, dat voelt ook het lekkerste. En dat vond ik ook helemaal niet erg. Alleen in bepaalde gebieden, als je dus wordt gesnapt, dan krijg je... want de nazi's hebben natuurlijk flink wat technologie. Mm-hmm. En dat merk je dus ook aan de kant van de rebellen, van Blaskovic, dat ze die technologie overnemen. Dat zijn stukjes in het verhaal die echt super tof zijn. Oh ja. Ik geloof dat we daar een stukje gameplay-commentaar van hadden dat ik zo'n stukje tech overneem. Dat was wel een van de betere segmenten. Dat is van die reveal trailer, weet je nog, op het laatste shot van dat. Ja, maar dat is heel erg tof. En ik ben het even kwijt. Wat wou ik nou zeggen? In bepaalde gebieden, als je dus wordt gesnapt, krijg je dus wel echt die technologische robots achter je aan. En dan ben je op een gegeven moment best wel fucked. Als je denkt van had ik maar die commanders neergehaald. Ik denk dat het stealth dan sowieso is out the window. Dat je van die panzerhoenen en zo op je afkomen, heb je niet zoiets van, we sluipen er eventjes omheen. Nee, dat wordt vechten. Maar
Ja, weet je, de actie is gewoon vet, de actie is bruut en je hebt gewoon legio mogelijkheden om dat te doen en zeker met verschillende wapens. Okay, ja, maar dat maakt dan de actie maakt dat gewoon ja, nog net een stukje toffer dan het vorige deel. Goed verhaal, sterke actie, wel alleen maar singleplayer, dat is natuurlijk wel een dingetje. Klopt. Want jij zegt je bent er misschien 25 of 30 uur mee bezig en dan houdt het eigenlijk daar wel mee op. Is het daarmee wel zijn prijs waard? Ja, kijk, je kan natuurlijk veel sneller doorheen en er is best wel kritiek, ook op Bethesda, vanwege bijvoorbeeld betaalde mods of Skyrim op nog 1000 platformen uitbrengen. Maar deze shit doen ze weer wel, hier prijs ik ze wel voor, dat ze echt gewoon een singleplayer ervaring neerzetten en dat ze denken, fuck multiplayer. En dat heb ik dus ook. Onlangs werd dus Visceral Games gesloten, waarschijnlijk omdat die Star Wars game een multiplayer variant moest krijgen. Het duurde ook te lang. En dan heb ik echt zoiets van, nee, flikker op. Ja, je wil misschien inderdaad meer geld verdienen, maar als je een goede singleplayer game maakt, dan verdien je dat geld echt wel terug. Bethesda is daar wel het levende voorbeeld van. Ja. Ik bedoel, je hebt het alleen al met Skyrim, met Fallout, met Prey, met Dishonored. Het zijn allemaal best wel singleplayer-minded games. Ja, weet je. Ze hebben echt basically alleen Quake Champions, wat een beetje multiplayer is, of Elder Scrolls Legends, Elder Scrolls Online. Maar daar houdt het mee op. Voor de rest maken ze gewoon hele sterke singleplayer-verhalen. En ik denk dat Wolfenstein daar ook wel een soort van beacon in is. Als ze inderdaad aan een multiplayer werken van Wolfenstein, kan het heel erg bruut worden. Maar we hebben gemerkt dat het bij Doom ook niet helemaal goed uitpakte. Het is gewoon niet populair. Doom was de beste singleplayer ervaring van 2016, maar de multiplayer was zo van... Het is zo'n geforceerd dingetje, maar je merkt aan alles dat ze echt hebben geconcentreerd op de singleplayer. Want je ziet echt af en toe van die details, dat je KKK-leden opeens op een flipperkast ziet spelen. Als je dus een steegje ingaat, dan zie je dus een of andere dronkenlap die dus echt gewoon de nazi's uitscheldt en zo. Het zijn van die kleine details. Het zijn van die kleine details die je echt steeds, of die je best wel veel tegenkomt. En het is soms een beetje zoeken, maar dan heb je echt zoiets van... Oh, wat grappig. En daar prijs ik ze ook voor, weet je wel. Het is niet gewoon even een simpele singleplayer als soort van tutorial. Nee, het is echt een volledige ervaring. En aan het begin dacht ik wel van... de omgevingen zijn een beetje hetzelfde. Oh, het is weer zo'n tunnelnetwerk waar je doorheen moet. Gelukkig krijg je later wat meer variatie. En ja, dat maakt uiteindelijk ervaring gewoon zo ontzettend vet. En ik snap dat in deze drukke tijd dat je misschien voor een game... gaat die een uitgebreide multiplayer heeft of een veel langere singleplayer. Super Mario Odyssey, zelfde tijdperk ongeveer. Ja, klopt. Want die game heb je in principe ook zo uit. Maar bijvoorbeeld ook een Assassin's Creed Origins, ja, die heeft veel meer gameplay-uren. Maar ja... Omdat ze het oprekken. Jawel, tuurlijk. Maar pak alsjeblieft een keer Wolfenstein 2 op, want het is echt gewoon weer zo'n singleplayer brute shooter waar je u tegen zegt. Nou ja, u. Zie. Zie. Dat was het voor de videoreview van Wolfenstein 2, de nieuwe Colossus. Daar is er over te spreken. Laat ons weten of je hem ook op gaat pakken en of je nog vragen hebt. We beantwoorden ze vaak in de comments. Kom maar door. En ik hoop dat je genoten hebt van de video. Check ook vooral de geschreven review die er zeer binnenkort aankomt van Wolfenstein 2, van Daniel. Dat was het voor deze keer. Ik zeg auf Wiedersehen en dankjewel, Daniel. Dank je. Bieten zeer. En die game get een 9? Mijn Duits is niet zo goed. Het is ganz schlimm. Auf Wiedersehen, bis bald. Auf gamesnet.nl. Cheers. Cheers, echt ja? Is het tschüss?